Groepien. Je krijg je help van theatermaker, beeldend kunstenaar, regisseur, performer. Ja, wat docht ze net? Caro Kroon. Is iets wat zien dit, van was al je dorst en was bij de Einhorn hesten? Ja, tuurlijk. En nou, dit zijn allemaal, ja, zeg maar, het is redelijk oud werk. Een Engels dropstoel, zou ik maar zeggen. Maar wat heel leuk is dat je kan je iPod erop inpluggen. En dan komt er gewoon muziek uit. De tafel voor mijn theater dinnershow. Ja. Dat is tegelijkertijd, mensen zitten zeg maar aan, het is een podium. Dus er wordt opgespeeld, maar mensen eten aan het podium. Dus dat is ook, ja, dat lijkt mij heel erg leuk. Ik zie nooit beperkingen. Ik heb altijd zoiets van, oh ja, dat kan zo of dat kan zo, weet je wel. En zelfs als ik het niet weet, dan sla ik het op en dan komt er alsnog wel wat. Ik heb ook nooit angst dat ik het niet kan oplossen of zo.